Zoals we al wel eens kunnen zien bij de procedure, schrijft Harry Mulisch wel eens graag vanuit een alter ego. Dit doet hij ook in het boek Siegfried. In het Siegfried schrijft hij vanuit een zekere herter. En hij schrijft op een filosofische, mysterieuze manier en een wijze waarop dat steeds je eigen interpretatie nog steeds vatbaar is. Het verhaal gaat over een schrijver, herter, die naar Wenen trekt. En om daarover zijn boek een lezing te gaan geven, hij ontdekt daar een echtpaar. En dat echtpaar vertelt hem, herter, een ongelooflijk verhaal over een zekere Siegfried. En Siegfried bleek uiteindelijk de zoon van Hitler te zijn. En dat is zo fantastisch. Het wordt zo mysterieus. En je gaat na een tijd niet meer weten wat je moet denken. Dat je zo in dat wereldje wordt getrokken, dat het zo fantastisch wordt.